Die zit helemaal achterom. Gaat zit daar in elkaar. Toe, gooi erbij. Ja, ik hoop net dat het Jimmy springt. Toe. Gaat ze daar. Eentje, we hebben Ja. Oh, heerlijk man. Goedemorgen en na je dag een nieuwe vlog. Zaken had weer een voetbalwedstrijd. Jelke is het laatste decor rond afbreken. En ik zal van de middag nog even met de loodsen oproemen. Want wij lezen zoveel toneelklein. Dat maakt echt even skift en ik kan heel veel over voort. Want we halen weer over 30 jaar aan toneel. En elke boter wel wat bewaren. We worden dus even een keer echt goed opredden. Dus dat zullen we bedijnen haar. Het miestert een beetje, dus dat is jammer. Maar ik ga een rijnkap voor Ilda mij en een paraplu voor u. En ik ben benieuwd. Zaken met Joet thuisbalje, dus bij Broekste Boys. En we zullen zien hoe dat het Joet van aanbrengt. Ik neem je Joet weer mee. Hey, vergeet je net te abonneren en even een blauwtoemke omheen te jam. Dankjewel. Hoi. Voetballen, jongen? Ik zei al. Wat is dat? Koek. Waar mag je voetballen? Broekster Boys. Ja, maar Louter Zweltje. Joet, waar maak je hem eigenlijk? Grace. Echt? Maar weet het eigenlijk niet in? Nou, je zult er zien. Hey, wat aast. Gaan we weer. Mooie redding, jongen. Oh jongens, ik wil ook. Oh. Klutsje voetbal. Oh, moeder. Ja. Ah, jammer. Laat er weg. Hele zaken. Juist dat? Shit, hoe terug dat? Hoppa, goed zo jongen. Zo, we zijn weer thuis. Zaken is even in het chillen op de bank. Ildo hak op bedje. En ik wie het de waskmem. Dus ik zal alle voetbalpakjes even uitwasje. Maar we hadden een schitterende wedstrijd. Vorige week weer echt bar en bar. Zeg maar dat ze volle minder winnen dan het Chimpartij. Maar nou, deze keer wie dan een stuk beter. Ze winnen nog steeds wel de mindere partij. Maar wel koest zien van hey, ja, dit is een beetje meer in hun categorie. Zeg maar. Dus dat is wel leuk om te zien. Ik zal even wasje. En dan ik even in het chill, denk ik. Geen zaken. En dan van de middag even on het oprijden. Even zien hoe 40 man binnen mij het laatste decor. Maar ja, dat was mum. Nou ja, ik ben een beginnende voetbalman, want ik ben dus vergeten. Ik heb wel van zaken, skinnen kleren en ondergoed en zakken, maar geen squam van nou ja, dus moest ik zaken nog tellen. Dus hoor ik het even. Skinnen squam, of gewoon een squam mij. Dus het meeste voetbalsquam, gewoon een squam mij. En nog even gel en kraan voor het hier. Want nou ja, dat is echt wel zo mooi. Ik zal dat skiën. Kitty. Succes jongen. Eeuw, zaken, pak hem. Oh nee. Ik kroep niet naar hoeken. Ah nee, ik kroep eronder. Waar is hij? Onder het skonnerrek. Een pad. Getsie Terry. Zal ik hem iets pakken dat ik hem eronder waar jij je kan? Oh, kan ik de beating staan? Weet het niet. Hij is er mee geklappen. Pak eens een beetje klappen. Dan kan ik hem misschien onder waar jij. Joeis. Opa. Wat is er nou? Oh, ja. Laat ik nog een autoke van die onder. Laat ik nog een autoke van die eronder. Nou, goed dat ik alleen blijf hoor. Nou, oké. Kom, pot. Ja. Nee. Je zit helemaal achterom. Gaat zit daar in elkaar. Toe, gooi erbij. Zit met me? Ja, ik hoop net dat het Jimmy springt. Toe. Gaat ze daar. Eentje, we hebben Ja, deze. Gaat ze daar. Toe, pak op.
Nee, ik pak het net. Oh, er zit een beetje... Oh, ja. Oh, gietsie daddy. Zo. Toe, joh. Toe. Oh, dat kan springen alsjeblieft. Ah! Okay. Oh my goodness, oh my goodness. Oh, ah! Saka, help me. Help me. Saka, don't doorriepen. Tommy. Saka, Saka, Saka. Doorriepen. Ja, kijk. Ja. Oh, nou, dan pak ik hem. Dat vind ik wel wel sneu van die pot. Oké. Gitsie, gitsie, betsy. Jakkie, bakkie, bakkie. Nou, zo. Wel voor deze. Jakkes. Wat doet hij in de hoes? Wat je gewoon boeten, man. Bah. Nou, zal erop roepen dat we nog een keer. Maar, Jelke die ben klaar met het decorspel oproepen. En Jelke is druk dwaan in het hoes. Dit er al hier om te maken. En hier, het heel netjes. Even zien. Hij is nou dwaan in de biekeuken. Beetje fruitje. Kapam, kapam, kapam. Goed bezig, liefie. En dan azen hier nog in de badkamer. Ik nog om. Ik ga een video doen. Een video. Nou, en dus tegels bij elkaar. Dus er komt Scotting is er. Ik ga ik zeg er even uit, ik maak er wat kabaal. Beetje kabaal! Neem je mee, even bijna rustige ruimte. Maar ik heb van alles besteld. Zoals, ja, hele simpele dingen. Maar wc-rolhouder en wc-borstelhouder en rolgrien, lamel. Wat ik nog meer gekocht? Oh ja, en naar bed gaat, want we krijgen een grote bed. Zakelijk lekker te chillen. Hey vriend. Hey schat. En we hebben nog een leuk idee. Want zaak je heel erg zin in Chinees. Nou, ik zei van nou eerst ballen eten. Maar wat gaan we aan op een nijmiddag dan? Nou, Op een nijmiddag. Joen, ja. lekker naar de wok. Lekker naar de wok. Mij, Rietje. Ja, en Rolf Jan gaat mij. Dus gaan we lekker te wakken. Ik ben nog even bezig met mijn rockabilly kleintjes en de wask. Ildo koest nog even. Oh, ik ben even straks in kabouwwijk. En dus we gaan op een nijmiddag te wakken. En jong ging ik nog met mijn heid en mijn mam en Ilse naar Jorwert, naar het theater. Dus we hebben een hele volle planning. Maar nou, Jelke is dus mooi in de oorbouw bezig. Ik ben nog even wat kleren aan het oprijden. Ik ga nog wat spul, dat even een saldermat. Dus dat soort dingetjes ging ik even dan. En dan familie lekker wakker. En dan jong dus naar theaterstik. Dan kan ik gewoon zelf een keer achteruit leunen. Hoek net zelf steeds maar daar alles klaar te zetten en voor te bereiden. Maar gewoon nou echt genieten van het theater zelf. Dus daar heb ik super zin in. Moments later. Amaten, Hoi. ben we lekker even aan het chillen. Ja. Ja, best. Mooi. Aan lekker wakker? Ja. Lekker bordje Lang daar. meer. Nee, was toen nog een voetbalpakje of suiker? Ja. Zullen we die nou omkleden? Ik heb nog heel even doe weer even een Maar ik ben voetbalpakje. net op de camera. Nee, het omklein net. Haasjes die blede kont, hé. Ja, hou op, Sees. Hou op, Sees. Net in die tafel uit van haar. Zakken. Wat nou? Kom, jongen. Mag ik zien? Oh, hè, daar staan hondjes achterin. Ja. Wat schattig. Leuk. More moments later. Klaar? Ja. Hier netjes pak, jongen. Nou, nog even 15 minuutjes chillen. En dan gaan we aan het walk. I wanna be a master. I wanna make your heart beat raw like roller coasters. I wanna be a good boy. I wanna be a gangster. Cause you could be the beauty and I can be the monster. I love you since this morning. No, just wanna stop. Hoi. Hoi. We zijn bij de Wok. Dat is het gebouw. En terwijl ik meestal boven, dat ik nog net heb gezien. Doe? Nee. Ik denk dat het krek naai is. Ja, want toen wist ik omdat ik ga hier een keer mijn hoes was, toen wist ik eigenlijk een beetje aan het bouwen.
beeldstukje. Zeg, het weer een beeldstukje. Nou, Jelke en ik gaan alleen met etenszaak en Rolf-Jan ook nog even. Maar die ben nou druk aan het bordje. Zijn zin hoe het, wat zal je bedijnen. En ja, ze ben aan het voetballen. Hoe soort ik was. Hele mooie speelhal hier. Het is een mooi formaatje. Let eens voor je in de stereo. Wil je met me wat lekkers, hè? Wat lekkers, hè? Ja. Kom maar maar. Haal mij wat. Welke domme? Spekje? Marshmallow? Mooie roze chocola. Lekker, lekker. Goed zo hoor. Oeh, ja. Oh, heerlijk man. Ik ben een meerderheid, hè? Is er wat bij? Lukt dat? Lekker. Veel te wat man. Lekker eten jongens. Oeh, nom nom nom. Mooie kleurtjes zeg hé. We gaan weer naar hoes. Is maar zo'n dingetje. Wat zei het? Ja jongens, thuis wil alles bestaan misselijk van al het eten. Dit is een hetzelfde. Oh, is zo sfeer hè? Ik til hem wel. Oh. Zal ik die nek tillen? Ah jong, de pakezel. Handje? 1, 2. Dit echt. Ja, zakenlui al een keer naar beneden. Net bij deze, maar bij de oren al erop. Die stapte net goed op. Ze zaken zijn schoen aan poetsen, zie je dat? Zo denk dat. Oh, doe ik. Doe ik die schoen aan poetsen, dan doe ik het echt. Poetsen, poetsen, poetsen. Ze springen, 3, 2, 1, go. Yes. Jella zit heel vaak hier. Scotje. Wat is dit? Lekker eten. Ja. Nou jongens, we zijn bij de wakwijn. We gaan nou op naar huis, Rolf-Jan thuis brengen. En dan ga ik jou nog even naar Jorwert, naar het toneel. Mike, help. Mike. Nee, doe mij niet mee. Helaas pindakaas. Nou ja, ik zou zeggen, voelt dit nou een leuke vlog? Abonneer. En zet een blauw toenk omheen en vind je het net? Chillen, de daarom van dit tablet kost telefoon. Hey, on to naar het shitsvlog. Hey.